Jared Leto heeft geen idee waar zijn Oscar is. De acteur is het beeldje dat hij in 2013 won voor zijn bijrol in Dallas Buyers Club al 3 jaar kwijt. Tekst gaat verder onder advertentie. Jared kwam er recent achter dat hij de Oscar eigenlijk al jaren niet meer heeft gezien. Ik ontdekte dat hij al zo'n 3 jaar weg is en ik had geen idee, zei de 49-jarige acteur lachend in de late show wie James Corden. Ik denk dat niemand het me wilde vertellen. Ik ben in een ander huis in Los Angeles gaan wonen en tijdens die verhuizing is hij op magische wijze verdwenen. Het beeldje zou best ergens in zijn huis kunnen staan, maar zijn team heeft na vele zoektochten niets gevonden. Jared vermoedt dat de Oscar bij iemand anders op de schoorsteenmantel staat. Het is niet iets wat iemand in de vuilnisbak gooit. Ik hoop dat iemand er goed voor zorgt. Buzzelets blokkades.